Het Sintjeskind prachtig mooi waar en dat komt voor de meesten niet zo huizen wel goed uit. Want daar kan ze het skeppies helje bij de ijskobus. Mooi pot, maar Esther. Kom eens in. Kom maar. Kijk eens. Zeker voor degenen die niet op vakantie zijn. Dan kunnen nu mooi lekker een ijskool komen halen bij ons. Lekker afkoelen. Wat voor smaak doet het je nou goed? Nou, vooral aardbei bij de kinderen doet het heel goed. En nou, als ik zelf een keuze mag maken, dan is het toch vaak de Oreo. Die is ook wel favoriet. En is er dan nog ruimte van meer in de bus dat ik nou mij help mijn verkeepje? Ja, natuurlijk. Kom erin. Jo wil graag een ijskool hebben. En wat voor ijskool wil je hebben? Doe maar citroen met mango. Hier ga jouw ijskool. Eet smakelijk, zoek ze. En je bent voor citroen en mango gang. Waarom die keuze? Ja, weet ik niet. Die vind ik lekker. Je bent wel een echte ijskool eten. Ja. Het was al van dinsdag al van papa de ijskoolbus komt. Dus we hebben op de grote agenda gezet met een magneet. Iets lekkers. Ja, nou was het zover. 2 uur word ik aan de mouw getrokken van weg, we moeten naar de ijskoolbus. Ik zei, ik moet nog werken. Nee, we moeten naar de ijskoolbus. Wat is nou het allerlekkerst? Aardbeien en verder boos.